Oranje zit alweer thuis van de kachel. En wij kunnen dus nou weer jochtje op. RKC uit en Volendam thuis. Mijn naam is Arjen de Boer. En dit is de sportcast van Omroep Friesland. En de heren zitten hier weer aan tafel. Een orde bekende. Hij is er weer. Ja, Geert van Tuin. Ja. Een nijgezicht. Wieberen de Boer. Nou, al wel een paar keer op radio in de sportcast geweest. Oh, dat dan nog wel. Net volstrekt nee, maar wel nee in beeld. Precies. En de voormalig bondscoach, tegenwoordig commissaris bij SC Heerenveen, Dwight Lodewegers. Goeiedag, hallo. Van harte welkom. Ja, dank je. Maar nog eventjes bij Wieberen. Dus de vorige keer dat je hier te gast was. Ja, toen woedde nooit Sven Kramer een uur lang net meer met u praten. Waar is toch Joert kritisch benaderen? Nou, laten we het vooral hoe het Nederlands elftal gaat. Daar spelen een Fries, die stier op doel. En we hebben een gast aan tafel, die kent alle ins en outs van het Nederlands elftal. Dus ik denk dat we daar graag voor te spreken komen. Ja, en toch hebben we ook kritiek hoorn, Geert. We hebben kritiek hoorn. Een instuurde brief van de heer Van Dijk uit Semerum. Hoe dan? Want verleden week wie Sjors Ulte, wie te gast. Bint van Dijk, ja. Ja, nou dat zoek kennen weet ik net eigenlijk net. Maar die Sjors Ulte die komt uit Utrecht. Die versteert net een Wurt-Friesk. Nee. En wij hebben alles in het Hollands dien. Ja. En de harkers en de sjoggers van dit programma, die koen daar maar dreig onwennen, dat is Hollands on het praten weer. Ach. Maar ja, dat is heb ook min nice voor de heer. Ja. Nou ja, dat snap ik wel. Ja. Want het is ook niet mijn habitat. Ik had wel eens een lezing in de provincie. En toen kreeg ik les een fysiek om een lezing te houden in Appelskeer. En toen zei die mevrouwtje mij, maar dat mag wel in het Nederlands. Ik zei, nou kom ik net, want dat ben ik net. Dus ik deel die kritiek. Ja. Maar we zijn ook net onfatsoenlijke harken. Dus Dwight is hier, dus gaan we fijn in het Nederlands praten met Dwight. Zoals we dat met George Ulte ook hebben gedaan. Zo is dat. En dan ben ik als onze grote vriend, oud-minister Bos, met de benzineprijzen zei hij, wen er maar aan. Wen er maar aan. Ja, want Dwight, we liggen eruit. We liggen eruit. Wij liggen eruit? Ja, met het grote oranje. Oh, dat bedoel je. Hoe zat jij vrijdagavond voor de televisie? Was je ontgoocheld? Was je boos? Was je verdrietig? Nou, boos niet. Wel verdrietig, ja. Het is wel echt heel jammer. Ik bedoel, ik ken dat gevoel wel. We hebben het vorig jaar meegemaakt bij het EK. En dat is gewoon een klap in je gezicht. Als het in één keer voorbij is, ja, dat is voor spelers en staf enzovoort. Dus dat is het absoluut niet leuk. Nee. Ja. Toch was er één speler van SC Heerenveen, die had het juist voorspeld. Waar eindigt Nederland? I think Netherlands they go to quarterfinal and then they go out against Argentina. Ja, dit was echt, dat is toch knap. Dat klopt helemaal. En die zegt voor die tijd opgenomen. Dit was voor die tijd opgenomen. Ja, absoluut. Dit is Rami Kijp. Heeft waarschijnlijk zijn laatste wedstrijd gespeeld voor Heerenveen. Hij wil en hij mag de club ook verlaten. Daar weet je alles van als commissaris. Nee, daar weet ik helemaal niks van. Nee, zal ik de clubs er maar verklappen die interesse hebben? Ja, doe maar. Ja, Zweedse Hammarby en Norrköping. Noordercupping. Ja, Okay. nou, die informatie pak je dan toch weer mee. Ja, Hammarby en Noord. Ik hou het in de gaten. Ja. Trouwens, dat vond je van de scheidsrechter afgelopen vrijdag? Vond ik niet goed. Nou ja, al om één ding. Hoe kun je nou Messi geen gele kaart geven voor die handsbal, bijvoorbeeld? Dat is wat we allemaal Dat is gezien toch hebben. onbegrijpelijk. Onbegrijpelijk. De meest zichtbare vorm van klassejustitie in het voetbal, ja, denk ik. Eigenlijk wel. Want hij zat nog zo, wel zo van, nee, dat klopt niet. Nee. Nou, hij mag ook geen wedstrijd meer fluiten, hè, want hij is, vandaag is hij naar huis gestuurd. Echt? Meneer Lahos. Ja, komt niet meer in actie. Oké. Ik heb nog wel wat anders, want ik heb weer een evaluatieformuliertje. Mag jij gaan invullen? Een paar vragen over het afgelopen WK. Nederland heeft terecht verloren van Argentinië. Ja of nee? Ja. Canada speelde het leukste voetbal van het WK. Zeker die eerste wedstrijd, ja. Welk land is de grootste verrassing? Ja, dat is Marokko, hè. Andries Noppert is goed genoeg voor Ajax. Zeker weten. Welk cijfer geef je Nederland op dit WK? Ik denk een 6 min. Een 6 min. Dat is een voldoende, hè? Ja, dat is net voldoende. Dat is net voldoende. Van welke speler op dit WK heb je het meest genoten? Modric. Ja. En wie hoop je dat sowieso geen wereldkampioen wordt? En waarom is dat Argentinië? Omdat ze Nederland hebben uitgeschakeld. Oké. En wie wordt er dan wereldkampioen? Nou, ik denk Frankrijk. Frankrijk. Dat denk ik. Want die maakt de beste indruk tot nu toe. Nou, ook omdat ze ervaring hebben. 4 jaar geleden, 2018, met dezelfde stijl van voetbal worden ze wereldkampioen. Hele grote sterren, maar ook in een bepaalde formatie aan het spelen. Waarbij iedereen aan moet voldoen, zeg maar, binnen het team. En dat doen ze. Dus de grote sterren, die doen hetgene wat nodig is om een wedstrijd te winnen.
En dat doet Mbappé ook. En dat, dat hebben ze ook in Rusland gedaan. En dat deed Nederland misschien wel niet, hè? Ja, je ziet ook vaak dat een club, een elftal, dat op een matige dag toch in staat is om te winnen. Die komen heel ver. En dat zag je bij Frankrijk. Frankrijk was de mindere van Engeland, zeker in de tweede helft. Ja. En toch wint Frankrijk. Ja. En dat kun je een keer geluk noemen, maar dat is op lange termijn geen geluk. En Frankrijk heeft zulke goede spelers, volgens mij ook wat jij bedoelt. Moet je kijken op die de zijn vleugels. in staat op beslissende momenten de wedstrijd toch in hun voordeel te doen kantelen. Ja. Jongens, het is natuurlijk we zijn Omroep Friesland, hè? We zijn Omroep Friesland, dus we moeten wel op zoek naar de Friese invalshoek. Nou, die hebben we natuurlijk op dit WK met Andries Noppert. Hij staat op het verlanglijstje van Ajax, maar Wieberen, is Andries Noppert een echte Ajax-keeper? Is een echte Ajax-keeper? Nou, dat vind ik niet, maar ik vind hem wel goed genoeg voor Ajax. En Wat is dat trouwens, een echte Ajax-keeper? ja, de echte Ajax-keeper, Stanley Menzo, dat vonden ze altijd een echte Ajax-keeper. Iemand die Stijlvol, iemand die durft mee te voetballen. Dat is ook vaak een keeper die buiten zijn Ja, 16 meter zit. totdat hij 2 keer onder een corner doorloopt, dan is hij afgelopen. Kijk, Ja, dat krijgt hij dan altijd om de oren. Ja. Dat klopt inderdaad. In principe staat een keeper er om ballen tegen te houden. Zo Maar is bij het. Ajax moet een keeper net iets meer kunnen. Die moet stilistisch goed zijn. En die moet kunnen meevoetballen. Nou, niet elke keeper is een geweldige Noppert meevoetballer. heeft een goede trap, hè? Noppert heeft een hele goede trap. Ik moet trouwens zeggen, ik zag zaterdag die Jordan Pickford. Als je het hebt over iemand die een goede trap heeft. Zo. Die trapt de bal van de 16 naar de 16. Ja. De doelman van Engeland. Ja. Ja. Maar nog even terug over Noppert, want jij zei ook volmondig ja. Nou, ik toen geloof wel. vroeg van, is hij goed genoeg voor Ajax? Als hij voor het Nederlands elftal speelt, dan zal hij ook goed genoeg voor Ajax zijn. Dat denk ik. En hij heeft het gewoon goed gedaan. Ondanks dat hij dus zomaar binnen komt vallen. En het helemaal niet meegemaakt heeft. En zelfs nog het meest verbaasd was dat hij geselecteerd was. En dat hij ook nog aan het spelen kwam. En goed gedaan. Ik bedoel, dat zijn wel een paar plusjes. Dat je denkt van, goh, als je Mickey, ja, dat is wel gewoon een goede keeper. Ik vind eigenlijk de interessantste vraag nog, hè, we hebben het nu over Ajax, maar blijft hij de keeper van het Nederlands elftal? Dat vind ik vooral een interessante vraag. Want we hebben natuurlijk straks een nieuwe bondscoach, Ronald Koeman. En die ken jij goed. Kan hij ken om ik. Noppert heen? Ja, dat weet ik niet. Ik denk dat hij dat altijd kan. Als hij dus dat niet ziet zitten, dan kan hij daar voor kiezen om hem niet te selecteren. Maar ja, dus, het heeft ook met een keeperstrainer te maken. Hè? Ik bedoel, de Frans Hoek die zal normaal gesproken ook weggaan. En ik begrijp dat Patrick Lodewijks er weer bij komt. Terugkomt. Dan heb je weer een lijntje met Feyenoord, Ja, met Bijlo ja. misschien. Nou ja, dat weet ik niet. Maar ik bedoel, die zal daar ook wat van zeggen. Hè? Dus ja, ik weet niet wat ze gaan beslissen. Maar ik vind Maar wel, wat zou jij doen? Noppert die heeft wel bewezen dat hij er gewoon bij hoort. Ja, dat vind ik wel. Ja. Maar stel dat jij die beslissing zou mogen nemen. Ik zou hem erbij houden. Zoals hij gekiept heeft, zou ik hem erbij houden. Ik weet nog wel dat we Noppert zagen in de wedstrijd van Heerenveen Go Ahead. Volgens mij was het Beker. toen zat hij nog bij Go Ahead. Ja, was bekerwedstrijd. In januari ergens. Toen mocht hij keeper omdat het de beker was. Ja, toen oogde die heel niet goed. Dat was hier, hè? Hier in Abel Lenstra Stadion. Ja. En toen keepte hij niet goed, vond ik. Tenminste, hij straalde zenuwen uit. Hij maar, pakte er wel onmogelijke ballen uit. ja, want, nee, maar ik denk dat we het over een andere een wedstrijd andere hebben. wedstrijd waarschijnlijk, ja. Maar toen was al bekend dat hij naar Heerenveen zou gaan. En toen, nou ja, dat. Ja, dat, Oh nee, dat was zich dat misschien is een andere, bewijzen voor andere eigen wedstrijd. publiek. Ja, andere Dat wedstrijd. gebeurt bij Heerenveen Go Ahead, of bij welke wedstrijd dat was. Maar nu komt hij dus bij het Nederlands elftal. En hij doorstaat dat. Hij komt daar doorheen. Dus ik denk dat hij alleen maar beter gaat worden. Ja. Alleen maar beter gaat worden. ja. Trouwens, als hij echt zo goed is, Bayern München zoekt ook een keeper, hè? Ja. Neuer heeft een ski-ongeluk gehad. Ja, maar dat zegt inderdaad iets over het niveau wat ze bij Bayern München gewend zijn. Ik denk niet dat Andries Noppert nog van het kaliber, nou noem eens wat, Neuer, Ter Stegen, Schmeichel is. Maar Ajax Dus is een hele goede keeper. wel reëel. Ajax is wel reëel. Ja, Ajax lijkt me reëel. Als jij in het Nederlands elftal speelt, dan ben je dus goed genoeg En voor de, de Nederlandse en top. de keeper van Ajax hou je achter je. Nou, dan ben je volgens mij wel goed voor Ajax, Ja. toch? Ja. Nou ja, het verhaal wat ik gehoord heb is dat AZ, die hebben natuurlijk de tweede doelman, dat is Peter Vindaal, die hebben ze verhuurd aan Nuremberg. Hobie Verhulst is daar de eerste doelman, zijn mensen niet heel erg tevreden over. AZ had ook interesse in Noppert, maar ja, als Ajax daar lucht van krijgt, ja, dan wil Ajax natuurlijk niet dat de keeper van het Nederlands elftal bij het mindere broertje voetbalt. Nee, dat Dus is dan gaan bijna ze- een luxe positie voor Noppert dan. Eigenlijk wel, ja. Noppert kan cashen, hoor. En Heerenveen. En Heerenveen Nou ook. ja, en er zijn Heerenveen zijn volgens de de- financiële problemen kwijt als jij komt. Yes. Volgens het geruchtencircuit zijn er ook nog buitenlandse clubs die zich gemeld hebben, toch? Voor Noppert. Betis Sevilla, zong rond. Ja. En nog een paar, volgens de Telegraaf, een paar clubs uit de Premier League. Ja. Serie A misschien wel. Ja. Ja, nou ja, en wat voor... Ja, dan kan je in één keer weer zwarte cijfers schrijven, Dwight. Aan wat voor bedragen moeten wij denken dan? Ik heb echt geen idee. Ik bemoei me daar ook nog helemaal niet mee. Ik treed 1 januari pas in
Ja. in mijn functie. Dus ik weet het eerlijk gezegd, ik weet het niet. Nee. Ik heb AZ staat er nou niet echt onbekend dat ze veel willen betalen. Frits Korbach zei dan altijd, die hebben een portemonnee gemaakt van uienleer. Ja, toch? Als je daarin kijkt, dan springen de tranen in de ogen. Ja. Jij hebt nog met Frits Korbach gespeeld. Of ondergetraind. Ja, dat was mijn laatste jaar, ja, met Frits. Dus ik had nog nooit in de spits gespeeld, maar hij gooide me zo in één keer in de spits. In zo'n laatste jaar. Wat moet je nou een centrale verdediger die 15 jaar daar... Maar dat was wel grappig. Hij durfde gewoon zulke soort dingen. Hè? Ja. Meestal gaat het andersom. Dan wordt een spits op latere leeftijd de laatste man. Nou, bij mij was dat niet zo. Ik moest, Dan heb je er nog één ingeschoten ook, of niet? Volgens mij heb ik er één tegen Heerenveen ingeschoten. Tegen Heerenveen ook? Ja, in de play-offs. Maar die wonnen we niet, dus we hebben het niet gehaald toen. Oh. Maar het is toch eigenlijk ook zo, Geert, van als er een lucratief bod komt voor Andries Noppert, Heerenveen zit toch ook niet in die positie om dan zo'n bod af te slaan? Nee, maar waarom zouden ze dat ook doen? Dat moeten ze helemaal niet doen. Niet doen. Nee, ze moeten dat niet afslaan. Nee, gewoon Bedoel ik. accepteren. Ja, natuurlijk accepteren. Ja, natuurlijk. En dat gaat ook wel gebeuren. En het is een gekke wereld, die voetbalwereld. Hè. Je keept 4, 5 goede wedstrijden in het Nederlands elftal, wat op zich een goede prestatie is. En hoppakee, de gekte slaat toe. Maak er maar gebruik van. Want over 3 weken is het momentum weer over. Dan is hij weer niks waard. 2 blundertjes verder en de transferwaarde daalt weer verschrikkelijk. Voor het begin van de competitie wegwezen met die hap. Optimaal kastje. Ja, echt waar. Heel negatief. Ogenblikkelijk toeslaan. Een beetje Jongen, negatieve insteek. Nee, dat is ook. niet Ja, straks negatief. weer Nee. twee Het blundertjes. is een welgemeend advies aan alles wat bij Heerenveen hierover gaat. Gewoon doen. Je hebt nu het momentum. En je weet zelf wel... even een gevalletje Hoedemakers erbij pakken. Had hem Bij dan Cambuur. verkocht, jongens, want hij was hot. Je had kunnen cashen. Een middenvelder op 6, die vind je wel weer. Niet doen, hè? Waar had hij heen gekund? FC Utrecht. FC Utrecht. Ja, Oké. Utrecht. Ja, maar er is nooit echt definitief een bod binnengekomen bij Cambuur. Nee, maar als... Nee, Maar ze hebben er wel de kop gek gemaakt, maar er is nooit echt een bod binnengekomen. Nee. Maar goed, wat vind jij van de zienswijze van Geert? Zo van als je nu hot is, moet je gelijk cashen. Ja, dat klinkt zo rigoureus, maar dat kan wel. Maar ik denk wel als Heerenveen daar goed geld voor kan beuren, dan zal die best kunnen gaan. En dan zal hij zelf ook wel willen. Of tenminste, daar zou hij ook mee eens moeten zijn. Ja, Wie wil er nou niet bij Ajax keeper? Nee. Worden toch ook wel eens afspraken Bijvoorbeeld. tussen clubs gemaakt dat hij nog de tweede seizoenshelft bij Heerenveen blijft en dat hij dan Nee, gaat na het seizoen naar Ajax gaat? Ja. Nou ja, dat zou nog kunnen. dat Ja. heb je wel eens. Maar dan is hij wel verkocht. Hè? Ja, maar dat is met AZ-spelers wel eens gebeurd die dan contact hebben met de Ajax. Maar Ja. dan blijft het nog... Dwight, het seizoen. Dwight formuleert het veel socialer dan ik, maar we zijn het wel eens. Maar je kan ook nog zeggen van we betrekken Jay Gorter in de deal. De tweede doelman van Ajax. Die kent Kees van Wonderen ook goed. Is echt een goede doelman. Heeft dan gewoon een hele Toptalent, slechte ja. Johan Cruijffschaal gekiept. Ja. Waardoor hij eigenlijk min of meer 1 wedstrijd al is afgeschreven. Dat is ook voor Heerenveen een interessante optie dan. Weet je casht voor je eerste keeper en je krijgt er iets voor terug wat ook nog getalenteerd is. Ja, ik merk Dwight dat je houdt je een beetje op de achtergrond. Nou ja, ik vind het mooie informatie. Ik bedoel, maar dat zijn dan dingen die allemaal kunnen. Ja, maar ik bedoel, ik kan hier niet zeggen, want dat gaat wel gebeuren of gaat niet gebeuren, want dat weet ik niet. Maar jij gaat over voetbalzaken, toch? Nou, dat gaat komen, ja. Dat is Per 1 januari. Per 1 januari, ja. Ja. Maar dan denk je er al wel stiekem een beetje over na. Want ja, het is eerder 1 januari dan je denkt. hè? Nou, ik hoor dit vanmorgen voor het eerst. Dus ik bedoel, daar ben ik over aan het nadenken. Ja, zeker. Ja, Ja, maar je bent vanochtend ook op de club geweest bij Heerenveen. ja maar dat ging om heel andere dingen. Ja? Ja. Maar je bent toevallig niet Ferry de Haan tegengekomen? Of zit hij ook in Spanje? Nee, ik ben hem niet tegengekomen. Nee, Oké. nee. Oké. Nou, had gekund. Ja. Je gaf het Nederlands elftal net een 6 min. Dat is nog wel een voldoende. Oh, dat druipt ook iets van. Vooruit dan maar, een 6 minnetje. Nou, nee. Maar ik herken het wel, hoe wie wat. Kijk, ze hebben natuurlijk wel goed verdedigd. Ze hebben goed in de schakeling. Ze hebben door de groepsfase heen gekomen. Ze hebben hun plicht gedaan, als je het zo wil noemen, tegen de Verenigde Staten. Om daarvan te winnen. Maar aan de bal was dat gewoon onvoldoende. Want anders had dat meer kunnen zijn. En dat is het niet geworden. Dat hebben ze gewoon niet gedaan. En toch... Ja, nou, wij hebben eigenlijk hetzelfde probleem gehad met Koeman helemaal in het begin. Dat Ronald die zei dat wij hebben geen goede vleugelspelers. We hebben wel goede spitsen. En we hebben goede wingbacks die lopen kunnen. En we hebben hele goede centrale verdedigers. Van Dijks en De Ligt en De Vrij en noem ze maar op. Hè. Dus wij gaan de eerste 4 wedstrijden toen we er waren, wij gaan 5-3-2 spelen. Om te kijken hoe dat loopt, hoe dat gaat. 4 wedstrijden gedaan.
En toen kwam hij tot de conclusie dat hij vond dat niet goed genoeg. We konden niet dominant genoeg zijn. En hij vond dat we dat moesten doen. Dus Kees Verwonderen en mezelf zijn toen naar Rusland gegaan om het WK te zien. En om daar voorbeelden te zien van nationale teams, hoe ze spelen, wat ze doen. En kunnen wij daar nog iets van meepikken of van leren? Nou, uiteindelijk kwamen we eigenlijk bij het verhaal van België uit. Dat leek op iets van, daar passen de nieuwe jongens in. De Frenkie de Jongs, de Matthijs de Ligt, de blablabla enzovoort. En hoe hun dat deden, dat voor ons heel aantrekkelijk zou zijn. En dat hebben we toen ook gedaan. Maar daarmee schikken we ons dus naar de internationale trends. En dat is misschien begrijpelijk. Maar mag ik jou dan eens een andere vraag stellen? Want Nederland is historisch gezien altijd geroemd om zijn avontuurlijke, offensieve manier van voetballen. Wieberen is een romanticus, hè? Nou, noem mij een romanticus. Maar ik vind dat mooi inderdaad dat wij ons onderscheiden in het internationale voetbal vanwege onze offensieve stijl. Wij zoeken altijd het avontuur en daar zijn we meermalen voor geroemd. We zijn steeds meer die resultaatkant opgegaan. Het hoeft niet mooi als we maar ver komen. Maar wat zou eigenlijk ons uitgangspunt moeten zijn? Nou ja, in het verhaal wat ik net aan het vertellen was, is van dat is juist een veel meer een aanvallende stijl. Wat België deed. En dat gaat niet per se om België, maar in de manier waarop ze dat deden. Dan zeggen we van, dat past goed bij ons en dat past goed bij onze spelers. Dus wij hebben beelden gemaakt, we hebben dat geanalyseerd, we hebben dat voorgelegd aan Ronald. En Ronald heeft toen gezegd van, nou, zo gaan we dat doen, want dat leek hem wel. Dus sindsdien, in die periode daarna, hebben we dat ook steeds gedaan. En dan hebben we 2 keer van Duitsland mee gewonnen. We hebben Frankrijk verslagen, de wereldkampioen. We hebben van Engeland gewonnen. We hebben van Portugal gewonnen. We hebben ook wedstrijden verloren. Maar het was wel dat wij de baas wilden zijn, dominant wilden zijn op het veld. In die periode. En dat was hartstikke goed. Maar uiteindelijk werd dat ook weer losgelaten. Ook weer aan de hand van trends die er gaande zijn. Hè? We gaan het toch anders doen. We gaan wat meer behoudend spelen. Bijvoorbeeld als je 3-5-2 speelt, kun je dat doen zoals Canada dat deed. En in België helemaal afjaagde in die eerste helft. Yeah. Die konden nog geen 3 passes vooruit geven of daar zaten ze bovenop. Maar je kunt het ook heel extreem doen, zoals bijvoorbeeld een Marokko doet. En daar heel ver mee komt, zeg maar. Hè? Dus daar ga je dan naar zoeken van wat kun je nou doen en wat moet je doen. Ja, maar is er zoiets, want dat is wat Wieper ook een beetje bedoelt, zeg maar het DNA van het Nederlandse voetbal. En dat zijn we kwijtgeraakt. Dat een beetje weg is. Dat gevoel heb ik ook wel. Nou, dat hoort ook een beetje bij onze cultuur toch, hè? En daar ben ik wel mee eens dat zo is. Wij zijn een land, ik heb het er wel eens zo van, met bijvoorbeeld weinig grondstoffen, grote haven. Wij zijn dienstverlenend landje. Wij moeten innovatief zijn. Wij zijn haantje de voorste. We willen overal bij zitten. En hoe zit dat? Wij kennen onze talen goed. Enzovoort. Hè? Dus wij willen over ons eigen lot beschikken. Kijk, een land als Brazilië, als je daaraan denkt, dan is het de Copacabana. Als je aan het land zelf denkt. Maar zo willen ze ook hun voetbal spelen. De Duitsers waren altijd heel gedisciplineerd en moest zijn. Hè? En zo spelen ze ook. Hè? Dus de cultuur in een land is van je wil over je eigen lot beschikken. Dat is in Nederland volgens mij. Okay. Dus maar is het dan dat ook vertaalt zich ook in de manier van voetballen, is wat je nu eigenlijk zegt. Dat zou wel heel mooi zijn. Dat vinden mensen leuk. Zou je op 4-3-3 uit moeten komen, toch? Nou ja, bijvoorbeeld. Maar je kunt het ook die 3-5-2 doen zoals Canada dat doet. Ja, dat was wel mooi om te zien. Ja, maar, bijvoorbeeld. Maar daar zitten natuurlijk wel hele grote verschillen tussen. Ja. Nee, maar ik bedoel, je kunt 3-5-2 en overal druk op gaan zetten. Of je kunt zeggen, je gaat 5-3-2 spelen, je gaat afwachten. Dus er zit van alles tussen. Maar je moet wat ik bij Canada en Marokko ook zie, jij noemde die voorbeelden, daar zit meer energie in. Alsof ze... Er zit meer dynamiek, meer energie in dat elftal. En wij waren vooral in de eerste wedstrijden heel erg afwachtend. We bewogen amper. We stonden op eigen helft, we lieten de tegenstander komen in de hoop dat ze niet zouden scoren of dat we ze konden tegenhouden. En misschien 1 of 2 keer een counter of uitval. En dan erop gokken dat we daar een doelpunt uit maken. Dat is heel gechargeerd gezegd, een laffe houding. En die staat voor mijn gevoel echt diametraal op wat we van oudsher gewend zijn. En gaat dat dan veranderen nu straks Ronald Koeman de bondscoach is? Krijgen we dan iets meer... Wat gaat Ronald doen? Jij kent Ronald. Ja. Iets meer Hollandse school. Met Sipke, hè? Nou
Ja, met Sipke erbij. Dus een beetje een stukje Friese school. Ja, maar dat is natuurlijk een begin geweest dat Ronald ook zei, we gaan 3-5-2. En als wij inderdaad dus geen vleugels zouden hebben, zoals er gezegd wordt, ja, dan ben je al gauw genegen om dat te doen. Hè. Er zijn natuurlijk allerlei andere manieren nog om dat te doen. Maar ja, wie wil je op die vleugels zetten? Nou ja, volgens mij kan Gakpo daar spelen, Bergwijn kan daar spelen. Maar ja, is dat dan van wereldniveau? Ik bedoel, is dat van het niveau waar je naar het zoeken bent? Nou, normaal gesproken wel, volgens mij. Dat zijn wel getalenteerde jongens. Hè? Ik bedoel, na 2 wedstrijden, Gakpo die gaat... Gakpo die gaat straks weg. Die gaat naar heel groot en dan eindigt dit en dan denk je van, nou, de laatste wedstrijd was het toch eigenlijk niet zo goed. Hè? Dus we gaan ook in de waan van de dag gaan. Dat is de voetballerij. Dat is mijn idee over de voetballerij. Het is heel veel echt waan van het moment. Ja. Maar voetballen op een manier die bij ons landje past, bij onze denken. Ja. Er bestaat iets van een collectief denken over hoe het Nederlands elftal zou moeten voetballen. En jij zegt terecht van, jullie hebben ook met 5-3-2, hebben jullie ook wedstrijden verloren. Ja, dat is de sport. Je wint en je verliest. Mm-hmm. En je moet het natuurlijk wel aanpakken op de manier die je het meeste kans op succes geeft. Dat snap ik wel. Ja. Maar... En dat is een trainer die dat beslist om te doen. En die krijgt waarschijnlijk zijn team achter hem. Die zeggen van oké, dat gaan we doen. Het is goed uitgelegd, zo gaan we dat aanpakken. Ja, en ik denk dat ze zelf ook wel... Hè, je hoorde de spelers ook na afloop in interviews zeggen van... ja, we moeten dan eigenlijk aan de bal moeten we nog meer de baas zijn. Maar we hebben wel goed verdedigd, we hebben goed geschakeld. Maar dat vinden hun zelf eigenlijk ook wel. Daar zijn ze ook niet tevreden over. Nee. Trouwens, we hebben het nou heel lang al over voetbal. Wat logisch is, want dit is een voetbalprogramma. Lijkt mij ook, ja. Maar kan jij schaatsen? Nou, dat is wel heel lang geleden dat ik dat gedaan heb. Ja, want het wordt weer echt koud, hè? Ja. Het wordt de komende dagen -5. Ja. Weet je trouwens dat een hele bekende schaatstrainer een van jouw voorgangers is geweest als trainer van VVOG? Wie dan? Ik zeg. Nee, weet ik niet. Heel lang geleden. Leen Frommer. Oh, ja. Is dat zo? Ja, zeker. Die ging weg bij het voetbal omdat hij enorm gefrustreerd raakte door de mentaliteit van die voetballers. Die kwamen niet opdagen bij de training, want dan waren ze moe van het werk of allemaal van dat soort redenen. Was natuurlijk amateurvoetbal. Ja. En dan is hij kon natuurlijk al goed schaatsen, maar daarom heeft hij het accent verlegd naar het schaatsen. Nou goed, er kan straks weer geschaatst worden, waarschijnlijk ook wel weer. Hè, want de eerste marathon op natuurreis komt misschien ook wel weer deze week. Ja. Maar de spelers van Cambuur en Heerenveen, die krijgen daar niet zoveel van mee, want die zitten allemaal op trainingskamp in Spanje. En voor ons is daar Andor Faber. Dag Andor. Hasta la vista. Goedemiddag. Hast je een goede reis hoor, jongen? Nou ja, in principe wel. Alleen het wie nog even de vraag of we hier komen koeren. Want doet wij met het vliegtuig van de morgen Boppen Valencia hongen. Wie het badskip van de luchthaven van de verkeersleiding. Dat we net landen koeren omdat het te mistig wie. En dat we landen zoen in Alicante. Nou ja, dat lijkt een heel stuk verderop. Maar gelukkig het waar verbeteren en dus konden we toch landen. Binnen we op Valencia landen. Binnen we als een speer hierheen rijden. En dan ben we nu in El Saler, waar Sportclub Heerenveen op trainingskamp is. En ja, voor de meesten die de podcast sjuggen, in plak van luisteren, die sjuggen op de Eftergroen, dat het hier mooi is. Mooie green omjouwing. Sintje is er op dit stuit net, maar het is een gratis zonnetje. Dus ja, de trainingsvoorwaarden van Heerenveen, omstandigheden, die binnen perfect. Ja, nou staat de Sjen en we zitten er uit de Sjen. Het hier bijvoorbeeld een stuk Grijdeloon in de buurt van Weidenwezenkind. Maar goed, dat is dus nou bij Heerenveen. Komt Andries Noppert nog naar Spanje? Of heeft hij een week vrij gekregen? Nee, Andries Noppert die komt hier net. Het vakantie. Logisch natuurlijk, want hij is al een weekend pas vooromkomen uit Qatar. En de spelers van Heerenveen, die hebben ook vakantie gekregen na de laatste wedstrijd in de competitie. Dus die vakantie het Noppert nog te goede. Dus hij komt hier net. Hij zal normaal sprutsen. Gewoon weer aansluiten als Heerenveen weer in Nederland is. Oké, dit is trouwens een foto op Dutsen van Andries Noppert. Dan zit hij bij de kassa van Albert Heijn. Dus hij is weer gewoon in het Heiteloon. Hast je trouwens al mijn spelers praat van Heerenveen? Of misschien mijn Kees van Wonderen? Dat wie de bedoeling. En we stieren op dit stuit te wachten. Ik zeg daar efter de camera dat Ferry de Haan, de technisch manager, kleest hier. Die komt aansend bij mij. Van Wonderen die komt hier echt nog, want het oerl is maar de trainers dat Roen al hier wat uit. Dus ik heb nog net voor de camera mij ze praat. Wil zij in het voorbijgaan een kwart beteken. Jedde van Ferry de Haan dat er nog geen club hem melden had voor Andries Noppert. Dus
hoe die interesse van Bigelix Ajax, zo concreet is die dus nog net. Dat wist hij mij wel te vertellen. Maar ja, wat we verder nog van hem te jaren krijgen, ja, daarvoor mat ik dat antwoord nog even schuldig blijven. Oké, dan Cambuur, want Cambuur is Sjoerd ek reiziger naar Spanje. Gist daar ook nog in? Ja. Cambuur en Heerenveen zitten op ongeveer 2,5 uur van elkaar. We binnen hier Joert, we binnen Moon en we binnen Waasdje bij de oefenwedstrijd die Heerenveen speelt in AA Gent. Dan rieden we terug naar San Pedro del Pinatar, daar je wel bekend. Daar is namelijk Cambuur op trainingskamp. Die binnen inderdaad Joert die kant opgong. Daar ben we Toonsdje en Vreed ben we bij de oefenwedstrijd die ze daar spelen in Lille, het Franse Lille. Dus daar doen we dan ook wie het weinig verslag van. En zo volgen we de betellen voetbalclubs voor zelfs op de voet. Ja, nou wie het staat, het Oude Vreed spelen Cambuur een oefenwedstrijdje in de FC Grains. En waar is die er op doel? Dat wie net Joao Virginia, nee, dat wie Robin Ruiter. Is dat zwaar het Ulte Noah voor een skok-effect? Nee, absoluut net. Want Ulte die had al onjoen. Hij wil iedereen in actie zien. Hij wil iedereen een kans, Jan. En ja, ik Robin Ruiter, jij bij de selectie. Hij wie de tweede keeper. Dus ja, hij had gewoon de kans gekregen om hem zien te litten. Het is absoluut net zo dat hij nou de nieuwe eerste keeper is of zo. Nee, daarover zal de komende weken misschien wel meer duidelijk worden. En misschien zelfs wel deze week. Hè? Want ja, hij vertelde het vorige week Ulte dat hij mij de technisch manager en de directie om tafel zoekt om een plan te maken. Spelers die het eventueel voortgaan kennen, die het komen kennen. Dus misschien dat er oneind van een week, toevallig wat wij daar binnen, wel wat meer duidelijk van wordt. Ja, en toen had Ulte daar ik nog de tip doen om daar dan zitten te gaan op de terras met een kransje in de hand en dan die eigen eruit knippen en dat ze dan een beetje bespioneren, toch? Dat wie toch het plan? Ja, dat wie het plan. En ik hier daar rekening mee houden won. En ik hier op het Vleenveld van een beetje van de morgen een krantje keerpje zal. Maar ja, doordat we dus dat gedoog hier, maar die mist en zo, heb ik die kranten dan net voen. Gelukkig ben we nou nog bij Heerenveen. Die hoeven we net te bespioneren. Dus ik heb nog een paar dagen. En dan zal ik op dat terras zitten gaan. De eigen eruit knippen. En Jerre, wat ze zeggen. Ik ben wel benijd wat eruit komen zal. Oké, dankjewel Andor. Een soort willen daar in Spanje. Dat wie Andor Faber in de buurt van Valencia. Ja, dat wie hem. Lekker. Ik heb nog een paar stellingen. Ik heb een paar stellingen voor je, Dwight. Mooi. Het gaat niet over het WK. Gelukkig. Andere stellingen. Een bestuursfunctie bij een voetbalclub is eigenlijk veel leuker dan trainer zijn. Nee, dat is niet waar. Dat is niet waar. Dat is niet waar. VVOG eindigt dit seizoen hoger dan Harkemasse Boys. Ja. Dat gaan we doen. Dat ga je doen. Ja, we staan gelijk nu, hè? Ja, zeker. Volgens mij op doelsaldo Harkema daarnet boven. Ja, klopt, ietsje boven. Dat je dat nog weet, ja. Ja. Ja, dat kwamen we allemaal bij. Hè. Jullie verloren ook van Harkemasse Boys. Dat was vorige Klopt week. ook, ja. Ja, Dankjewel. maar jullie wonnen de eerste wedstrijd van Harkemasse Boys volgens mij, of niet? Nee, want die Oh nee, dat was niet meer is er maar 1 geweest. Dat is er maar 1 geweest. Jullie hebben er maar 1 gehad. Einde seizoen komen we weer. Niettemin, Ja? jullie eindigen boven Harkemasse Boys. Ja. Oké. Volgende stelling. Heel stiekem hoop ik nog op een trainingsfunctie in het betaalde voetbal. Nee, helemaal niet. Nee. En de laatste. Voetbal is leuk, maar ver bovenaan mijn verlanglijstje staat samen met mijn vrouw met de camper door Canada. Door Canada, door Amerika, 3 maanden lang. 3 maanden lang, want dat is de ultieme droom. Dat is het van als wij echt met pensioen zijn, hè, dus dat het echt klaar is, dan willen we een hele lange trip maken. En waarom wil je dat? Nou, omdat ik het een geweldig land vind. Ik heb er 6 jaar gewoond als Je bent klein jochie. geboren? Ik ben er geboren. Ik heb er 10 jaar gespeeld als speler zijnde. En sindsdien zijn wij al wel een keer of 6, 7 terug geweest. En inderdaad een auto huren, rondrijden. En door de Rocky Mountains en de West Coast van Amerika. En klopt het, Dwight, dat je dan, als je in Canada bent, altijd, hoe ver je misschien er ook van verwijderd bent, even naar je geboortedorp terugrijdt? Ja. Ja, Maar ik kom niet veel in het oosten van Canada. We hebben 1 keer gewoond in Montreal, een jaar. Ja. Maar verder zitten wij altijd in het westen. Dus in het westen is waar Calgary is, waar Edmonton is, waar Turner Valley is, waar ik geboren ben. Ja. En omdat je toch in de buurt bent, moet ik er even langs heen. En wat doe je daar dan? Ja, nou... Even kijken? Ja, gewoon even kijken, ja. En wat spreekt je zo aan in Amerika en Canada? Is het de ruimte of is het ook de mentaliteit van de mensen? Ik vind die mensen geweldig in Canada. Dat zijn echt hele... Maar ook in Amerika. Wij komen net in Minneapolis, St. Paul in Minnesota, in het midden van Amerika, wonen rondom kerst. Kennen helemaal niemand. En de buren van ons, die zeggen van... wij vieren kerst bij mijn moeder thuis, zei die buurvrouw. En die nodigt ons gewoon als totale vreemdelingen uit om mee te gaan met hun kerstvieren daar. Ik bedoel, dat zijn gewoon aardige mensen. Ze zijn niet allemaal aardig. Dus, Nee.
Maar Canada is echt wel een heel mooi land ook, vooral het natuur. Dat is echt, daar kom je gewoon door een bocht heen en je denkt, wauw. En dan kom je gewoon, wauw. En je kijkt voor je, je kunt 20 kilometer ver rijden, maar je ziet geen auto achter je. Er komt helemaal niks aan. Het is allemaal, niemand wil hard rijden. Het is gewoon, je zit gewoon helemaal in een, prachtig. Een relaxtere manier van leven. Regenwouden, orka's, indianenstammen, de eagles, de bergen, je kunt er zwemmen. Het is echt geweldig. Dus je vraagt je bijna af, wat doe je hier? Wat doe je hier nog? Ik snap er ook niks van. Wat doe je nog met een VVOG, man, in Harderwijk? Daar is een dolfinarium natuurlijk, dat weten wij. Maar dit is ook een mooi land natuurlijk. Maar gewoon jullie vragen over Canada. Nou, maar dat trekt mij nog steeds aan. Ja. Daarom ben ik toen daar ook gaan voetballen. Ik hoorde van in Amerika met Hans Kruijs senior mee. Naar Amerika, Canada. Ik kon gewoon hier niet blijven, joh. Dus weg, hup. Ja. Weg. Avontuur. Van het vorig jaar had je misschien ook weer voor een avontuur kunnen gaan bij Cambuur. Want Cambuur heeft jou benaderd als tijdelijke vervanger van Henk de Jong. Ja. Dat klopt, hè? Ja. Heb je niet gedaan vanwege de situatie, vanwege je vrouw. Kan je daar iets meer over vertellen? Oh ja, best. Mijn vrouw heeft 1,5 jaar geleden is ze van achteren aangereden op pakketbus. We waren wezen eten ergens. We rijden weg. We komen buiten Nijkerk. We komen op een T-splitsing waarbij wij voorrang hebben. En wij waren die T-splitsing al voorbij. Komt een pakketbus van achteren. En we rijden achter elkaar met de fiets. En die knalt zo bovenop mijn vrouw. En mijn vrouw schiet door de lucht en die valt op het asfalt met haar hoofd. En die had de longen los, die had de vingers over dwars. Ze bleek achteraf dubbel zicht. De oogspier en oogzenuw die waren beschadigd. En een ongelofelijke pijn hier. Ik dacht echt 5 minuten lang dat mijn vrouw er niet meer was. Dat ze dood was, hè? Dat het gewoon klaar was. En toen begon ze toch met de ogen te knipperen, maar bloeden, hè? Uit haar hoofd ook. Dus het was spannend toen we daar in het ziekenhuis kwamen. Er werd een scan gemaakt en of dat nou ernstige schade was, ja of nee. Maar er was geen bloeding. Dus eigenlijk vanaf dat moment ging alles steeds iets beter. Hè? De berichtgeving, maar ook van dat ze oké was, dat er geen zware hersenletsel is. Die dubbelzicht, die komen we later wel hopelijk vanaf door opereren, maar eerst laten genezen. Het lichaam zoveel mogelijk zelf laten doen. Nou ja, dat is tot op zekere hoogte allemaal goed gegaan. Veel in het ziekenhuis geweest, veel bij fysio's geweest. Nou ja, pas geleden heeft ze de oog laten doen, dus uiteindelijk toch aan geopereerd. En dat gaat nu veel beter. En hoe gaat het nu gewoon met de gezondheid? Goed. Ze heeft heel lang aan de oxycodon gezeten. Morfine is dat, om toch te kunnen ook slapen, zeg maar, weet je wel, wegvallen. En daar is ze nu ook mee gestopt. Dus het wordt allemaal afgebouwd en het komt steeds dichterbij van hoe het eigenlijk was. Het zal nooit helemaal hetzelfde worden, maar ze zit wel in die richting. Ja. En ondertussen was jij de mantelzorger? Nou, wel helpen, ja, zeker. Ik heb er nooit zoveel aan het stofzuigen geweest. En, Is het een beetje schoon bij jullie thuis? Ja, brandschoon. Ja. Dat mag niet. Maar dat was wel ook de belangrijkste reden om toen te zeggen tegen Cambuur van ik ga dit niet doen. Ja. Dat was de grote reden, ja. En is dat vuur nu helemaal gedoofd? Want jij zei bij de stellingen die Arjen jou gaf, betaald voetbaltrainer of een club, dat hoeft niet meer. Nee, daar ben ik niet meer op zoek naar. Nee. Ik ben meer op zoek naar misschien iets wat ik bij Heerenveen ga doen. Dat vind ik mooi. En ik wil daaromheen gewoon veel vrije tijd hebben. Dus dat ik ook de handen vrij heb om te doen waar we het net over hadden. Hè? Van ergens heen gaan op vakantie. We zijn nu nog aardig ter been, zeg maar. Hè? En kunnen nog van het leven genieten. Maar dat betekent dus dat je contract bij VVOG niet zal worden verlengd? Nou, daar gaan we van de week nog over praten. Dus zij willen stappen maken. En laat zij mij uit gaan leggen hoe ze die stappen willen gaan maken. En ze willen hogerop? Ja, ze zouden wel hogerop willen, ja. Want ze zaten vroeger bij de top van de amateurs in Nederland. Zeker. En dan zouden ze graag daarin weer terug willen komen. Maar ja, natuurlijk, dat vraagt ook wat, hè. Ja, veel geld waarschijnlijk. Nou ja, geld, maar ook vooral ook in de organisatie zelf. Hè? Zo en hoe gaan we dat dan doen? Hè? Wat is het plan? Ja, maar als er als een goed plan is, dan zou jij nog kunnen zeggen, oké, dan blijf ik ook nog 1 of 2 seizoenen? Ik heb nog aan niemand gezegd van dat ik er dus mee stop. Dus ook bij deze niet. Nee. Alleen het zou wel kunnen. Het zou wel kunnen dat ik stop. Maar het kan ook zijn dat ik doorga. Dat ligt er helemaal aan hoe dat plaatje eruit gaat zien. Dit is het Lodewijk. Nee, maar dat gaat niet. Natuurlijk, nee, maar het gaat mij niet om geld, zeg maar. Nee, daar gaat het niet om. Het gaat meer om van hoe gaan we verder. Ja, en als Ronald Koeman nog een keer zou bellen?
Oh, graag, want dat heeft hij toen al gedaan. Dat is hartstikke leuk. Je gelooft het niet, hè, dat hij het was, hè? Nee. Hij belde je. Jij zat in de auto Ja, hij zei met Koeman, of hoe hij dat dan ook zegt. met Ronald. Ik denk, Hij belde wel zelf. Ja, Hij belde zelf. hij belde zelf. En toen bleek dat hij het echt was. Ik zeg, zo, krijg nou wat. Maar je geloofde het eerst niet. Nee, hij dacht Nee, in dat- het begin niet. Ik zei, ja, dat zegt iedereen. Hij zei, ja, ik ben het echt. Want ik sprak hem nooit eigenlijk. Nee. Wel zo. Dus Hoe kwam hij eigenlijk bij jou? Geen idee. Geen idee? Nee. En wat vind je dan dat hij... Want hij heeft nu ook weer de keuze gemaakt voor Sipke Hulshoff. Ja. Had ook niemand verwacht. Hoe ontstaat zoiets dan? Nou, Want ik weet wel- want jij was ook een verrassing. Ronald heeft het tegen me, en ik vroeg hem ook wel van hoe kom je nou bij mij terecht? Toen zegt hij van, nou ja, ik zie jouw team zie ik spelen en dat vind ik echt heel interessant. En aan de hand daarvan gaat hij, nou ja, dan gaat hij ook vragen, navragen, zo zei hij dat, hè, zo van informatie inwinnen. En nou ja, zo op die manier. En ja, ik hoor mensen positieve dingen zeggen, dus nou ja, klaar, dan is het dat. En hij zocht een ervaren veldtrainer. En daar kwam dan een jongere bij. En dat was Kees van Wonderen. Die kwam Ja. vanuit de onder 19 naar... Mooi, ja. Ja. Nou ja, goed. En jij bent ook zeg maar een van de grote voorvechters van briefjes. Ja. Nou, we hebben Ja. veel briefjes gezien hè, op dit WK. Ja, echt heel veel. Ja, daar ben hè? je toch een beetje de grondlegger van. Ja, Over mooi, trends hè? gesproken, Dwight. Echt meer van plan Dwight moet het zijn. Je had de copyright op aan moeten vragen. Nee, ja, bijna wel. Hè? Ja, mooi. Maar het mooie daarvan was is dat er nog €35.000 voor het goede doel heeft. Ja, hij is geveild. Dat Het is briefje is ja, geveild ja, voor het... ja. Hadden jullie ook Want altijd waar een is het plan B? briefje nu? Ja? Wij hadden wel een plan B. Ja. Oké. Ik vind dat het altijd hoort. Dat als je als assistent op de bank zit bij je hoofdtrainer, moet je die hoofdtrainer aan het nadenken zetten. Dat hij dus elk moment, dat deed hij ook vaak, van Dwight, wat zou jij nou doen? Kees, wat zou jij nou doen? En dat wij dan voorbereid zijn, Kees en ik, over oké, wat vinden we op het veld? Dus als Ronald straks wil weten, wat zou jij nou doen? Dat je ook een antwoord kunt Ja. geven. Ja. Dus als je 2-0 achter staat tegen Duitsland, in verband met dat briefje dan, toen hadden we het briefje eigenlijk al klaar. Dus we gaven dat aan Ronald. We zeiden van, dit kunnen we nu doen, maar 2-0. Hij zei, nou, als we 2-1 maken, doen we dit. Want ik heb geen zin om met 3-4-0 te verliezen. Nee, zeg hij maar. wou er eerst niet aan. Dus inderdaad. toen maakten we 2-1. En toen greep hij dat spul uit mijn handen. En wom, en dat ging naar Tete en dat ging naar Virgil. En toen stapte hij, toen deed hij dat. Wel Dus, mooi, hè? dus je moet als assistent altijd zorgen dat je voorbereid bent op een vraag. Of op wat kunnen we doen? Of wat kunnen we veranderen? Dus zit je als assistenten op de bank continu met elkaar te discussiëren van wat zouden wij nu doen? Ja, heel veel. Ja. Ja, echt heel veel. Ja, En dat briefje, waar is dat nu dan? geen idee. Geen idee. Ging naar Barcelona Dat volgens ging naar een goed doel, maar... Ja, naar maar Johan dan Cruijff Court. of Ja, zoiets. wel ging naar Oké. de koers van Cruijff, ja. Maar, en je bent nu, of nee, je bent per 1 januari in dienst als commissaris bij Heerenveen. Wat wordt dan precies je rol? Nou, maar ik heb een portefeuille technische zaken. Dus ik zal gaan sparren met, misschien wel met Kees Verwonderen, met Ferry de Haan. Hoe de samenstelling ook is. Ik zit met de jeugd. Ik wil ook dagen maken dat ik naar de jeugd kom kijken. Naar de trainingen kom kijken. Hoe is de opleiding? Hoe gaat dat? En gewoon allerlei indrukken opdoen. Hè? De scouting natuurlijk. Hè? Zo van, hoe werkt dat? Met data, met van alles. Gewoon overal van op de hoogte gebracht worden. En daar ook dan iets van vinden. Maar het is ook wel opvallend dat je dan nu weer een combi vormt met Kees van Wonderen. Die Ja. heb je bij het Nederlands elftal natuurlijk ook nadrukkelijk Ja. meegemaakt. Ja. Zie jij de ideeën die hij bij het Nederlands elftal had? Zie je dat hij die ook uitvoert bij Heerenveen? Zie je iets van hem terug? Heeft hij een eigen stijl? Nou, hij heeft het wel altijd ook over intensiteit. Hè? Dus van als je traint, dan moet je het goed doen. Hè? En dan moet je volle bak gaan. En dan ligt er aan een training, is het nou een vrijdagtraining is anders dan de training van dinsdag, zeg maar. Hè? Qua intensiteit, hè? Qua belasting. Maar hij is wel altijd van volle bak gaan, goede dingen doen, spelers ontwikkelen. Ook dat, hè? Dat vindt hij ook heel belangrijk. Dan Dus- zegt niet elke trainer dat. Nou ja, maar jij vraagt mij over Ja, zeker. of Kees is specifiek. Nou ja, er zijn een hoop trainers die zeggen we gaan spelers individueel ontwikkelen. Nou, dan zeggen ze dat, maar dat doen ze dan niet. Maar volgens mij Kees die doet dat wel. En die wil daar Kees is gewoon een goede trainer. Is gewoon een hele goede vent op dit moment zo voor Heerenveen. Echt. Ja. En hoe vind je dan dat Heerenveen nu voetbalt, bijvoorbeeld, de eerste competitiehelft? Dan hebben ze veel 5-3-2 gespeeld, hè. Nou, dan waren ze ook wel aan het zoeken. Hè? Zo van, wat is nou het beste, hè? Misschien, ja. Ze zijn nu weer geswitcht naar Ja, 4-3-3. ja, en ik denk dat dat wel goed gaat werken voor Heerenveen. Dat denk ik.
5-3-2, dan zag je ook van hoe krijgen we nou grip op. Ik zie die thuiswedstrijd tegen Sparta bijvoorbeeld. Hè, van Sparta, die had dat aardig voor elkaar. En als je niet echt heel hoog druk zet en je zakt terug, dan heb je minder deelname aan en dat wil je eigenlijk niet voor een thuispubliek. Hè? Nee. Dat zou Cambuur niet leuk vinden. Vindt Heerenveen ook niet. Nee. Die vinden dat misschien ook wat minder. Werd heel teleurgesteld gereageerd ook op die wedstrijd. Hè? Het was een 0-0 volgens mij. Ja, volgens mij was het. Ja. Nee, werd heel teleurgesteld op gereageerd. Ja. Ook vanwege hoe het spel zich ontwikkelde. Hè? Ja, nou ja, dat kan. Maar de switch heeft hij gemaakt nu. Dus ik kijk vol belangstelling aan. Moest kijken, ze staan er hartstikke goed voor. Zeker. Dus stel dat je dat nou aan de gang krijgt, dat het voor de mensen ook mooi is, dat het misschien wel beter bij je past. Nou, dat zou natuurlijk een. Maar toch, hè, Dwight, want daar zal jij zijn, vast over nagedacht hebben. Ze spelen nu met Sidney van Hooijdonk. In het 5-3-2 systeem speelden ze met Van Hooijdonk en Amin Sarr voorop. En die hele selectie is eigenlijk ingericht op een twee-spitsen systeem. En nu heeft hij die switch gemaakt. Ze hebben eigenlijk niet een echte linksbuiten. Nu staat Amin Sarr, wat toch de man is die veel geld moet gaan opleveren straks. Die staat niet op zijn favoriete positie. Van Wonderen vindt eigenlijk wel dat hij prima linksbuiten kan spelen. Maar de meeste mensen die er niet over gaan, die zetten hem liever in de punt neer. Ja. Eigenlijk zou je echt een goede linksbuiten moeten halen. En dan moet Sarr de concurrentie gaan aangaan met Sidney van Hooijdonk in de punt. Ja, maar ik bedoel, Bergwijn is ook een rechte spits geweest. En die spelen bij ons in het Nederlands elftal ook ver naar binnen. Zodat Dumfries hogerop kan spelen. En Bergwijn die heeft daar heel veel vrijheid samen met Wijnaldum om de paai heen. Dus dat zou ook Sarr kunnen zijn, zeg maar, toch? Of niet? Ja, en dan moet Keulen eroverheen. Veel diepte, veel power heeft hij, hè, Sarr. Ja. En, dus je kunt het ook anders inrichten. Hè? Het moet niet alleen maar zijn dat je een vleugel bent die aan de zijlijn staat met kalk aan je schoenen bijvoorbeeld. Zoals vroeger. Je moet veel meer vrijheden krijgen. Want de backs zijn dynamisch en die willen dit doen. Hè? Nou ja, om het voorbeeldje Dumfries, die kwam en Bergwijn zit aan de binnenkant. En dan moet een linksback van de tegenstander moet gaan kiezen van dus je brengt eigenlijk een soort. Spelers moeten minder positiegebonden zijn. Ja, dat kan veel dynamischer zijn. Niet bij Heerenveen bedoel ik, maar in het algemeen. In het algemeen, hè? Dat is de trend. Dat is de trend ook een beetje. Ja. Maar nog iets anders, want er moet natuurlijk ook nog gezocht worden naar een opvolger van Kees Rozemond, de nieuwe algemeen directeur. Daar gaat de Raad van Commissarissen natuurlijk ook over. Hou jij je daar ook mee bezig? Nou, wat wij gedaan hebben is gewoon, we hebben al heel veel gesprekken gevoerd met mensen die werken bij SC Heerenveen. Dus in het managementteam, maar ook in het middenkader. We hebben een heleboel mensen gesproken om een idee te krijgen van hoe is het nou binnen Heerenveen, hoe loopt dat, hoe gaat dat. En die zijn uitermate goed bevallen. En dat gaan we volgende week dat allemaal evalueren als RWC zijnde. Van wat is daar nou allemaal gezegd en gedaan. En dan zullen we uiteindelijk met een advies gaan komen. En kun je daar iets meer over zeggen? Wat komt er uit dat soort gesprekken? Waaraan moet een directeur van Heerenveen voldoen? Nou, daar hebben we niet over gehad, over die directeur. Wel over gehad van hoe hun zitten binnen die organisatie. Van wat kunnen wij beter doen met z'n allen? Waar gaan we heen? Hoe staan wij ervoor over 2-3 jaar? Wat zou je willen? En jouw rol daarin. Hè? Dus de mensen die we geïnterviewd hebben. En dat was gewoon een hele plezierige. Dus je krijgt een bepaalde beeld van hoe mensen naar de club kijken. En hoe het met het samenwerken gaat. Nou ja, uiteindelijk komen daar allerlei dingen in los die wij gaan nabespreken. Waar willen de mensen bij Heerenveen naartoe? Want de laatste 10 jaar, misschien kun je zelfs wel zeggen de laatste 15 jaar, is het vaak onrustig geweest bij Heerenveen. Heerenveen was ooit een modelclub. Elke club spiegelde zich aan Heerenveen. En dat imago zijn ze een beetje kwijtgeraakt in de loop der tijd. Dus hoe krijg je dat terug? Hebben mensen het daarover? Nou, ik denk door te beginnen, wat we nu gedaan hebben, door gewoon gesprekken te voeren, contact te maken met de mensen. En dat wij als RWC niet ergens daar op de 28e verdieping staan. En maar dat wij gewoon ook betrokken zijn. En dat wij graag willen horen van mensen hoe dat eraan toe gaat. En wat hun wensen ook eventueel zijn. En pas daarna komt het volgende. Hè, van wie gaat nou directeur worden enzovoort. Die discussie die gaat nog plaats. Maar op basis van die gesprekken maken jullie straks een profielschets van waar deze nieuwe directeur allemaal aan moet voldoen? Het is niet gelinkt alleen maar aan de nieuwe directeur die dan gaat komen. Het is meer een start van wij moeten als RWC die mensen leren kennen.
En horen en uitvinden wat er leeft en hoe het gaat binnen de organisatie. Dat hebben we gedaan. Ja. En nu komt het volgende traject. Oké, wat vinden we daarvan? En waar gaan we naartoe? En dan komt de benoeming, die komt dan later. Ja. Ja, wat Riemer van der Velde ook altijd zegt. Eerst het plan Ja, en dan de poppetjes. nou ja, precies. Ja. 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 Dat is een goed plan. Dat is een goed idee. Dat is een goede tip van Riemer. Dat is een hele goede tip van Riemer. Eerst het plan, dan de man. Zo is het. Ja. Maar namen, daar is het nog veel te vroeg voor, denk ik. Veel te vroeg. Of heb je al een naam? Ik heb geen naam. Nee? Nee. Heb jij een naam, Wieberen? Geert-Jelle de Vries? Geert-Jelle de Vries. De oud voetballer. Ja. Geert, heb jij nog een suggestie? Dwight zit er nu. Ja, we hoorden de naam van Dirk van der Meer. Hè? Dirk van der Meer. Dirk van der Meer, dat is de zoon van... oh mijn god. Nou ja, maakt niet uit. Het is in ieder geval een oud kaas. Van Bart van der Meer. Hè? Dus Oh ja. die natuurlijk veel in de club heeft gedaan, financieel ook gezien. En Dirk is, ik moet het dan toch even noemen voor jou, dat is een oud kaatser, dus uitermate betrouwbaar mens. Zijn kaatsers betrouwbaar. Ja. hè? Zeker, zo zijn hele schijnt. hele betrouwbare mensen. Maar Dirk van der Meer wordt hier en daar wel eens genoemd. Hoewel daar dan ook wel weer allemaal mensen vinden dat hij dat niet kan doen, omdat hij dat nog niet aan zou kunnen. Wat Hij is is nog nog tamelijk jong. Ja. Het is zoon van Bart Van Bart van der Meer, ja. De man die verbonden is aan Aus Nutria, de hoofdsponsor. Ja, de hoofdsponsor. Van, Dit is de baas van Ouders. Zijn dat namen die jou totaal vreemd overkomen? Of denk je van, in de wandelgangen heb ik die wel eens gehoord? Vreemd, maar wij zijn daar nog niet eens over aan het praten. Dus mij komen ze vreemd over. Ja, Ja. ik bedoel. Oké. Wij lopen in dit opzicht wel vaker Wij voor de lopen muziek graag uit, hoor. voorop. Wij lopen graag voorop als sportgast. Maar ik neem dit allemaal mee, hoor. Tuurlijk, Dwight. Maar toen ze jou benaderden, Dwight, voor deze functie als commissaris, moest je daar ook een beetje over nadenken. Want je bent natuurlijk je bent trainer geweest bij Heerenveen. En het tweede seizoen ben je niet op een hele leuke manier weggegaan. Al na 9 wedstrijden. Ja, dat had ook een reden. Maar ik heb in die eerste jaar heb ik het echt geweldig naar mijn zin gehad hier. Het tweede jaar was het van Martin de Roon. Die ging uiteindelijk weg. Hè. Er vonden wat akkefietjes plaats. Ja, goed, oké. Maar ik denk dat het toch altijd een band is gebleven. Ik bedoel, ik kwam hier graag... En dat heb ik bijvoorbeeld ook met Cambuur. Cambuur ben ik natuurlijk op een rare manier ook weggegaan. Maar ja, ze vragen je toch terug om daar eventueel iets over te nemen. Dus ik bedoel... Het was ook wel mooi voetbal wat we speelden. En zo zie Zeker. ik dat als trainer zijnde. Van wat hebben we daar nou gedaan? En wat hebben we nou bij Heerenveen gedaan? Nou, dat overheerst. Ja, het was jammer dat ik wegging. Maar dit overheerst. Ja. Ja. En was dat nou de thuissituatie anders geweest? Dan had je misschien wel ja gezegd tegen Cambuur. Oh, dat had zomaar gekund. Ja, Ja? dat had zomaar gekund. Ondanks dat je daar op een hele bijzonder vervelende manier bent weggegaan. Ja, nou, ja. Ja, maar dan is het gewoon streep eronder en we kunnen wel weer verder. Nou, wat mij betreft wel, ja. Dus ik hoop dat iedereen zo denkt. Maar Dat is mooi. Je weet in welke positie Cambuur op dit moment zit. Zoals je daar nu naar kijkt. Kan Cambuur het redden? ik denk het wel. Ik vond het heel knap dat ze het vorig jaar gered hebben. Ik weet niet precies hoe ze er nu voor staan. Hoe staan ze? En ze staan Was niet zo de best ene voor. laatste. Eén na laatste. Voorlaatst. Oh, ja, 8 oké. punten uit... George Ulte, nieuwe trainer. Oh, ja. ja. Nou, ik heb George wel hoog zitten. Ik bedoel, ik denk gewoon dat het een hele goede trainer is. Ik heb hem wel eens gesproken. En er kwam wel verstandige woorden uit. Ja. Maar jij hebt Cambuur waarschijnlijk een aantal wedstrijden gezien. Eerste helft van het seizoen. Sowieso tegen Heerenveen. Ja, die heb ik gezien, ja. En toen hadden ze al een aantal wedstrijden ook niet gescoord, geloof ik. Hè? Ja, klopt. Ja. En wij hadden dat probleem toen ook, hè, dat wij geen goals maakten in die jaar dat ik er zat. En toen kwam er die Barto die kwam binnen hè, en Manu kwam erbij. En toen in één keer scoorden we zomaar... Ja, Barto Jij Akbetje. haalde Ogbetje, Dwight. Ja. Ja, dat is Barto. Oh, dat is Barto, ja. Tuurlijk, ja. Bartolomeus ook beetje. Oh ja, je, hebt, je hebt Martijn Barto Ja, het is ook en, zo, je ja. had, en je had nog een Barto. Maar toen dat- kregen we op de training dat mensen gewoon... Manu die komt en die breekt door en die ging op de keeper af. Nou, normaal gesproken op trainingen scoorden we ook nooit wat. Hè. Maar hij punterde gewoon die bal. En die bal die puntte tussen de benen van de keeper in de goal. En hij deed alsof dat gewoon de normaalste zaak van de wereld was. Nou, wij scoorden nooit. Dus wij vonden dat heel speciaal. Weet je wel. Ja. En sindsdien, vanaf dat moment en ook dat ook Betje erbij kwam... Was het klaar? Was Ja, het gewoon, nou, toen was het klaar, ja. dit is hem, hè? Het was een geweldig moment hè, dat hij erbij kwam. Hè? Ja, Weet je dat nog te herinneren? Jullie speelden een oefenwedstrijd In Epe, ja. tegen Go Ahead Eagles 2. Ja. Jullie met reserve, jullie hadden voor de competitie net tegen Go Ahead Eagles gespeeld. ja. En op een mistige maandagmorgen, dat was net zo koud als het nu was, Ja. kwam Mr. B binnen, zeg. Ja, maar hij belde mij op. Hij zei, coach, bla bla bla. Ik zei, ja, we gaan een oefenwedstrijd spelen. Dan mag jij wel in meedoen. Ja, is oké.
Dus hij kwam. Ja, hoe? Hij had 0 getraind. Hij schoot er gelijk erin. Hij schiet er 5 in. En moeilijk, hè? Rechts, links, Ja. koppen. En ik zei na een uur, haal hem eraf. Ja. Hij gaat zaterdag spelen of zondag, weet ik veel wat we toen deden. Ja, tegen Ja, gelijk Heerenveen. Heerenveen. Ja. En toen zei hij, ja, maar je kunt hem toch niet laten spelen? Ik zeg, tuurlijk gaan we hem laten spelen, man. Hij maakt goals en hij laat anderen scoren. Nou ja. En hij stond in het veld. 1 assist en een goal, En een goal. na 20 minuten. Ja. Zoiets, hè? Ja. hoor. Schitterend. En we wonnen hem, hè? Ja, met 3-1. En bij Heerenveen dacht iedereen, want hij was zo groot gemaakt, ook door de media. Ja. Want ja, hij speelde natuurlijk in de Champions League, had hij gevoetbald bij Paris Saint-Germain. Ja, En bij Heerenveen dachten ze, wie is die gozer? werkelijk waar, hè? Wat een kerel, hè? Ja. Hij belt me nu nog wel eens. Dat is nog wel grappig. Hey coach, how you doing? Waar zit hij nu? Ja, hij is toen naar India. India is hij gegaan. Ja. Ja. Ja, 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 mooi. geweldig. Ik vergeet het moment nog weer. Ik was bij die oefenwedstrijd. En iedereen die stond met Oh, jij was erbij? Ja, ik was erbij. En, want er gingen wat geruchten dat er een speler getest zou worden. Dat op Ja. een of andere manier moet dat bekend zijn geweest. Ja. Ik zei, ga er verdorie heen, maandagochtend. En we stonden allemaal met de mond open te kijken. Want hij scoorde in alle posities. Ja, dat was gewoon, het onvoorstelbaar. maakte hem niet uit wat het was en boem, hij zat erin. En Ja. nou, dat gekoppeld aan wat ik zei van Manu, ja, in één keer hadden we mensen die konden scoren. Nou ja, dat geeft energie, hè? Ja, ja. Zo. Ja, Ja. nou, en een hele mooie klassering, die trouwens vorig jaar dus, want jullie zijn toen geëindigd als 12e, meende ik. Ik was voor die tijd weg, dus ik weet het Maar niet. je was voor die tijd. Volgende week trouwens, dan weten we wie de wereldkampioen is. Ja. En jij zegt dus Frankrijk. Wie denk jij? Ik denk ook Frankrijk, eigenlijk hoop ik Kroatië. Je hoopt Maar Kroatië. ik denk Frankrijk. En Do, Ik Geert? ben ongelooflijk een fan van Modric. Ja. Een Modric-adept zelfs. Wat mag ik? Maar het wordt Frankrijk. Frankrijk. Ja. Nou, jullie zijn eensgezind. Er wordt trouwens wel eens gezegd tegen ons van jullie hebben een hele mooie mok allemaal. Hè? Die hebben we Ja. allemaal. Limited edition. Je mag hem mee naar huis nemen. Echt waar? Maar jullie drinken er nooit uit. Nee. En dat klopt, want er zit ook geen koffie in. Er zitten kaartjes in van Heerenveen AZ. En ik dacht van, misschien mensen thuis, als jullie nou weten wie de wereldkampioen wordt, mail dat dan eventjes. Geert, waar naartoe? Geen idee. Jawel, jij doet altijd die spot immers. Ja, ik moet even. Is het Sport sport? Oh ja, at wacht even. Ja, omroepfriesland.nl. Als je dan zo'n kaartje. Is maar één trouwens? Nee, ik ken het waar. Nou, als je een kaartje winnen willen voor die prachtige wedstrijd, dan moet je hem even de uitslag melden. Want we willen er een uitslag bij. Van de finale van het WK voetbal. Waar wordt wereldkampioen en maar hoeveel winnen die de finale? Sport@omroepfriesland.nl. En dan komen ze eraan. 2 kaarten. Zie, je kan toch merken dat hij bij de radio heeft gewerkt, hè? Zwakkaarten. Vakkaart. Goed, jongens, we zijn er toch in? Of moet je nog iets van het hart? Nou, ik vond wel mooi op het eind wat je zei, Modric. Hè? Dat is toch echt ongelooflijk, hè? Man, wat is dat? De kruid van de Balkan. Hij doet gewoon niks verkeerd. Niks. En hij kan zo Niks. lang uitstellen. Hij heeft een bal en hij wacht. En dat je denkt, maar dat kan niet meer, weet je wel. Hij raakt geen bal kwijt. Hè? En hij is niet irritant. Hij Altijd is niet op zoek irritant. naar een overtal, hè, om 2 tegen 1 of 3 tegen 2. Dan kun je trouwens nagaan, want het is absoluut waar. Hè? Fantastische voetballer, daar kun je echt van smullen. ja. Maar ik moet ook altijd denken aan die foto die volgens mij op alle kranten heeft gestaan toen Ajax in dat topjaar van Ajax in de Champions League tegen Real Madrid speelde. Is er zo'n foto dat Frenkie de Jong wegdraait van Modric. En Modric zit echt zo op zijn kont, Ja. op het gras. Ja. En die kijkt zo verdwaasd achterom, wat is er nou gebeurd? Die wordt voorbijgesneld door een jochie van 20 was Toen, Ja. was Frenkie de Jong. Genieten. Ik vind het ook genieten. Nou goed, wie weet heeft Modric dit gehoord. Modric. Dwight, mag ik jou dank zeggen? Ja. En Nijwieke, dan hebben we weer een Nijgast. Dan zit je hier op dit plak. Foppe de Haan. Foppe de Haan. Foppe de Haan. hartstikke Heb je nog een vraag voor Foppe? mooi. Nee. Nou ja, Ik kan dan, zo gauw niks verzinnen. Dan bedenk ik ze wel weer. Hoe hij die penalties zou laten nemen als hij trainer was geweest. Bij van het Nederlands elftal. Nou, welk team dan ook. Want er zijn nogal wat penalty dingen geweest. Hè? Ja. Ik haal er altijd bij van Foppe die zegt van je moest hem in het zijnetje schieten. Ja. Hoger Hoog. als een meter, Hoger als een 1,5 meter, meter. ja. Alles wat je over de grond schiet, de keeper die valt en die zet zich af, die kan bij die ballen. Maar alles wat je hoger als 1,5 meter inschiet in het zijde, komen ze nooit bij. Dat zei hij. Dus jullie mogen van mij... Toen was ik assistent van hem, hè, jaren geleden. Ja. Toen zei hij van... jullie mogen allemaal een penalty nemen. Ik vind het prima als je dat maar doet. In het zijnetje en hoger dan 1,5 meter. Ze gingen er altijd in. Ja. Nou, had Vultje dat Van Dijk dat nou geweten? Hè? Ja. Dan zaten we nou nog in het toernooi. Moeten we dit nog in het Spaans vertalen ook? Is misschien ook wel handig. Jongens, die dank voor je Wallier. Dwight, nogmaals dank. En Nijwieke weer een Nijs podcast. Tot dan. Dag.